Het lijkt doodgewoon, maar dat is het niet. Hard werk beloont zich en loon is zoals ik het zie. Vooral als nog niks verdient, en het lijkt hypocriet, dat je hard werk zweet, maar uiteindelijk krijg je niets. Louise heeft geen camera of iets wat een foto waard is. Ze heeft nog nooit een album gekocht of stickers van spreekballonnen naast gezichten van vrienden geplakt. Ze heeft zich lang geleden voorgenomen om voor altijd onderweg te blijven. Hij sloop over de daken. Was de baas en niemand kon hem wat maken. Gebruikte zijn klauwen om te praten. Hij lachte om gevaar, streek door zijn snorhaar. De levende legende, de koning Kater. Hij was geen kwaaier, hij kreeg respect van het andere geslacht en katten met een veel te grote bek. Hij werd gewaardeerd, koning was op zijn plek. Een goede kat die hem van zijn troon aftrekte. Keizer, de generaal, de koning, ze kenden hem allemaal. De kater ging met alle bloezen aan de haal. Vanuit de hoogste top in de kathedraal, zijn paleis, zijn rijk. Hij dacht alle rust gevonden te hebben, dus hij nam zijn tijd. Maar voor een koning is niet alles wat het lijkt, want aan de ronde tafel werd een list voorbereid.